Hier in de beeldentuin in Witharen, daar vertellen de bodem en de natuur hun verhaal. Deze beeldentuin is er best wel al heel lang, Thea. Hoe lang ongeveer? Nou, als beeldentuin zijn we nu 12 jaar bezig. En dat is begonnen met heel klein, omdat er ook alle planten en struiken nog heel erg klein waren. Maar zo langzamerhand is het gegroeid naar een volwassen tuin. En dus ook een volwassen beeldentuin met ruim 100 beelden. Hebben jullie ook nog bepaalde thema's in je hoofd om de kunstenaars te kiezen? Nou, voor de beeldentuin eigenlijk niet. Daar hebben we eigenlijk, dat laten we vrij. Omdat dat nog wel veel gevraagd is voor kunstenaars. Om 10 werken te maken voor een beeldentuin. Met een thema waarvan je nooit zeker weet of je ze verkoopt. Dus dat is te veel gevraagd. Maar we werken wel regelmatig met een thema. En dat doen we dan vaak hier in het Zonnehuis. Om iets uit te lichten. En dat hebben we dit jaar dus ook. Kun je iets vertellen over het project van nu? Ja. Nou, we hebben nu gekozen voor het thema de Ommerschans. Omdat de Ommerschans het was overigens iets wat ik al heel lang in mijn hoofd had. Dat ik dat een keer als thema wou gebruiken. En toen bleek dat in 2018, dus dit jaar, de kolonie van weldadigheid, waar de Ommerschans onderdeel van uitmaakt. Toen bleek dat 200 jaar bestond en dat gevierd werd. Toen vond ik dat een leuke aanleiding. En toen heb ik ook, naar aanleiding daarvan, het idee gelanceerd om in Omme en Hardenberg het jaar van de Ommerschans uit te roepen. Dit jaar van 2018. En dat maakt, en op deze manier besteed ik daar dus aandacht aan. Is klei daar altijd een heel goed passend middel voor? Klei is door de jaren heen altijd hetzelfde gebleven, of het materiaal? Nou ja, dat is wel grappig dat je het vraagt. Want je hebt natuurlijk met die trechterbekers, dat was heel oer. Hè? Eigenlijk is, behalve geloof ik de prostitutie, is de pottenbakker het oudste beroep van de wereld. Dus hij is al heel vroeg mee begonnen. En die klei wordt eigenlijk elke keer bij alle beschavingen, alle culturen gebruikt. En dat zie je ook. En het blijft over. Hè? Het is een van de weinige dingen die bewaard blijven. En het leuke in de Ommerschans is dat zij daar een paar jaar geleden zijn daar opgravingen gedaan. En daar hebben ze onnoemelijk veel gevonden. En waaronder een heleboel scherven van schalen die ze daar gebruikten in de Ommerschans. Dus weer klei. En in dit geval waren het gedraaide schalen. Ik geloof dat ze in Makkum werden gemaakt. En en gedecoreerd en dan met opvoedende teksten. En die schalen die hingen in de eetzalen van de Ommerschans, van het grootste gebouw van Nederland toen. Dus de mensen zaten daar te eten en werden gelijk stichtelijk beïnvloed door deze prachtige schalen die daar hingen. Dus daar zijn heel veel scherven van gevonden. En dat inspireerde mij om zelf daar iets mee te gaan doen. Zou je iets aan de hand van jouw werk kunnen vertellen daarover? Ja, dat vind ik leuk. Ik ben geïnspireerd door die scherven dus. Dus ik heb op een gegeven moment van William, die van de vereniging de Ommerschans, heb ik een paar scherven gekregen om te gebruiken. Daar heb ik mallen van gemaakt, gipsen mallen. En daar heb ik vervolgens weer een zogenaamde originele scherf van gemaakt. Want die scherven spreken mij gewoon heel erg aan op de een of andere manier. Ik vind dat vind ik heel mooi. En daar heb ik dus zelf. Het was een heel proces, want ik wist helemaal niet wat ik zou doen. En het kwam er niet uit. Maar uiteindelijk heb ik daar dus een aantal scherven zelf van gemaakt. En daar heb ik op mijn manier dat gedecoreerd. En ik heb Pieter, dat is Pieter Zandvliet, dat is degene die de portretten heeft geschilderd, heb ik gevraagd om de scherven die ik nog meer gemaakt heb, om die te decoreren op een eigen tijdse wijze.
En zo heeft hij dat ook gedaan met de schalen. En ik heb Harry Neutel, dat is een pottenbakker uit Hardenberg, die heb ik gevraagd om de originele schalen van de Ommerschans op een zo originele manier, mogelijke manier te reproduceren. En die hangen hier ook naast die portretten. Dus nou ja, zo komen de portretten en de schalen een beetje samen. En de scherven komen samen. Casper, wij zijn hier bij de veldschuur in de Rauveen. En dat hebben we met een speciale bedoeling gedaan. Want we zijn pas geweest bij Thea Dijkema. En die heeft hier scherven geleend. Scherven die gevonden zijn door jou. En ik ben heel benieuwd wat jouw contacten zijn met Thea. Mijn contacten met Thea die gaan eigenlijk terug tot eigenlijk het werk op de Ommerschans. En de rondleidingen die daarbij zijn geweest. En daarbij heb ik Thea als voorbij zien komen. En een keer geopperd van, is het niet leuk om niet alleen het zuiver wetenschappelijk, archeologisch iets hiermee te doen, maar kan er niet een keer wat kunstzinnigs mee gedaan worden? En dat heeft ze dus met beide handen aangegrepen. Verbinding die Thea brengt in dit werk is dat er met een andere manier naar wordt gekeken naar wat er uit de grond komt. Het is zo'n mooi samenkomen van natuur, cultuur, kunst daarbij. En als je bij de Ommerschans rondloopt, het is nu zomer, de brandnetels staan hoog op het kerngebied. Maar als je daar ietsje meer in het voorjaar bent, als het prille groen omhoog komt en het merendeel nog een beetje bruinig is eigenlijk, dan zie je op de plekken waar het eerste groen omhoog komt, nu noemen we het onkruid, maar daar zie je op de plekken waar dat zit, waar de bodem het voedselrijkste is. Dan komen de eerste planten naar boven en op de plekken waar het voedselrijkste is, hebben vroeger de koloniegebouwen van de Ommerschans gestaan. Kun je nog iets vertellen over de vondsten die jullie hebben gedaan? We hebben een aantal stukken hebben we ontgraven, stukken van de gracht. Dat was met name eigenlijk ook omdat er zit allerlei vervuiling in de grond. Er is afval gestort door de gebruikers uit de kolonietijd, maar ook uit de tijd net erna, vanuit de veldzichtperiode, in de oude grachten van destijds. Daar vinden we met name uniforme witte borden, witte kommen, hele stapels servies vinden we uit die tijd terug. Met name vinden we terug allerlei roodbakkend materiaal. Dat was het algemeen goed uit de 19e eeuw. Met gekleurde schotels en witte schotels. En die scherven die zijn, daar hebben we de honderden van. En Thea heeft daar nu een aantal van die scherven heeft ze nagemaakt. Ik vind het prachtig dat Thea daar nu met haar groep en zij zelf met name ook een kunstvorm aangeeft. Het ambacht van toen en het sobere zware leven van toen daar nu een vrije kunstvorm aan te geven. Op 7 juli is er een speciale dag in de Ommerschans. Daar mogen kinderen ook komen om dingen te zoeken. Maar echt iedereen die er zin in heeft, die mag lekker komen. En wat daar de mensen gaan doen, inclusief die kinderen, die kunnen zoeken met een metaaldetector naar objecten die daar volop in de grond zitten. Wat we ook doen is op de plek waar vroeger het mannenverblijf is geweest, dan gaan we een kleine sleuf graven waarbij we op zoek gaan naar de resten van de fundering van het pand. Want op papier is het allemaal heel mooi en zie je waar een pand heeft gestaan. Maar om dat live te zien en te voelen en deels ook te ruiken als je daar met de grond bezig bent, dat heeft een aparte geur. Dat vind ik de elementen die je hebt om dat goed te voelen. Passend helemaal in het motto, de natuur en de bodem vertellen hun verhaal.